Ja, goedemiddag, met Pierre van Hoek. Pierre van Hoek. Ja. Loeserie, we hebben een klein probleempje toe. En misschien dat jij ons kan helpen. Wat met? Nou, we hebben een kinderfeestje, ja. Ja. En we hebben een clown besteld, maar dat kun je maar niet opdagen. Dus zou we me vragen of jij dat echt kan doen dan. We hebben dit pakje nog wel hier liggen en zo. Dat jij even de clown kunt zien. Dan hebben die kinderen dan toch nog een leuke middag, ja. Nee, dat kan ik niet, want ik ben pas geopereerd. Oh goed, daar ben we even zangers. Ja. Goedemiddag, ja. Dag. Dag. Ja, goedemiddag, met Pierre van Hoek. Hallo? Loeserie, we hebben een klein probleempje en misschien dat je ons zo met kan helpen. Zegt u maar. Nou, we hebben hier een kinderfeestje. Ja? En we hebben een clown besteld, maar dat kun je maar niet opdagen, hè. Sorry, wie moet u hebben? Ja. Nou, ik moet immers hebben. Dus een clown wil spelen. Kan jij dat even doen? Want anders dan beginnen die kinderen eigenlijk te mekkeren en zo. Nee, sorry. Wie wilt u hebben? Wie wilt u, wie zoekt u? Ja, ik zoek ook u in. Kom even langs, even de clown spelen. Want die kinderen die vragen erom, hè. En de clown dat kun je maar niet opdagen voor het kinderfeestje. En anders gewoon die directeur verzekeren en zo. Dat wil ik liever niet hebben. Dus als je even langskomt, we hebben een pak hebben we hier nog liggen. Kan je gewoon aandoen. Kan je gewoon gaan flauwe moppen vertellen of zo en dan ben weg gewoon. Ik kan niet langskomen. Ja, maar kan je, doe eens een clown nou. Zo van, of zo. Kent je dat? Doe eens lachen wie een clown. Doe net eens. Ja, maar sorry, ik heb hier een gezin die hier op mij zit te wachten. We zitten aan tafel. Ja, maar ik kan niet komen. Ja, neem maar gewoon met. En dan zit je eigenlijk met een clown met het gezin. We hebben nogal van die pekjes en zo. En dan moet je een paar keer omvallen. Kent je goed vallen? Nou, luister, ik kan niet weg. Tot ziens, hè. Nee, maar kom even een clown nou doen. We hebben het nodig. Dat kan ik niet. Ik kan niet weg. Maar Loeserie, dan regel dat maakt u in. Dan verwachten we straks even een minuut of 2, 3 bij ons langs. En dan krijg je gewoon een clown. Ja, sorry. Ik weet niet wie u bent. Nu bij deze geregeld. Ik vind het heel erg fijn dat je er met wil werken. Nou, tot ziens, hè. Tot straks, hè. Ja, nee, tot ziens. Goedemiddag. Dag.